Bijna een jaar geleden werd in Leiden de eerste coronavaccinatie gezet. Dat was een historisch moment voor de verpleegster die prik kreeg, zoals u straks zult zien. En ook de avondklok van begin dit jaar zult u vast niet snel vergeten. Het komende uur neem ik u mee langs de hoogte- en dieptepunten van het afgelopen jaar. Zo konden in januari nog volop worden geschaatst. In mei werden de basketballers van ZZ Leiden landskampioen. En in oktober won voor het eerst een Leidenaar de Leiden Marathon. Maar het was soms ook ernst. Personeel van het LUMC staakte meerdere keren vanwege een te hoge werkdruk. En een absoluut dieptepunt was het ongeluk waarbij de 7-jarige Doris in juni om het leven kwam. Maar we beginnen hier in het Roomburgerpark. Dat begin dit jaar stadsbrede aandacht kreeg omdat iedereen er een mening over mocht geven. Kijkt u mee naar het jaar 2021. ...5.848 handtekeningen waren begin dit jaar voldoende om een referendum uit te schrijven over dit stukje Leiden, het Roomburgerpark. De belangrijkste vraag daarbij was of hockeyclub Roomburg het zo vurig gewenste extra hockeyveld zou krijgen. En dit stuk gras zou veranderen in kunstgras, zoals de wethouder aan de gemeenteraad had voorgesteld. In het voorstel van de gemeente krijgt de hockeyclub een vierde kunstgrasveld. Hiertoe moet de speeltuin verhuizen en bomen gekapt. Dat groen wordt elders gecompenseerd. De referendumaanvragers vinden dat het groen te veel aangetast wordt en het hockeyveld te duur is. Ze willen dat het park blijft zoals het is. Maar los van deze inhoudelijke discussie leeft in Leiden de vraag of je over zoiets überhaupt wel een referendum moet houden. Ja, het is natuurlijk heel erg doorgevoerd tot op de spits een beetje, hè? Aan de ene kant vind ik het goed, hè? Het is democratie, dus ja, ik vind het wel goed. En aan de andere kant? De kosten ervoor, hè? Ja, het kost heel veel geld. De organisatie van het referendum kost 130.000 euro. Daarnaast is er 100.000 euro campagnegeld beschikbaar voor voor- en tegenstanders. Coalitiepartij D66 in Leiden vindt dat geen probleem. Dat is inherent aan dit voorstel en aan de democratie, denk ik. Verder is de partij uitgesproken voorstander van het referendum. Wij vinden het belangrijk dat de burger altijd het middel nog in handen moet hebben in voorstellen die natuurlijk breed maatschappelijk spelen, waar veel discussie over is. Dat de burger toch nog even aan de rem kan trekken om daar de maatschappelijke discussie over te laten plaatsvinden. En dat is wat in deze referendum natuurlijk ook gebeurt. Oppositiepartij CDA denkt daar anders over. De partij is geen voorstander van een lokaal referendum. Ten eerste omdat wij vinden dat er eens in de 4 jaar al een referendum gehouden wordt, namelijk de gemeenteraadsverkiezingen. En daarnaast laat ook dit referendum wel zien dat de type vraag wat nu voor ligt heel gespecificeerd voor 1 buurt is. En bovendien, wij vinden eigenlijk dat het in het voortraject al veel beter geregeld had moeten worden. Als je inspraak en participatie serieus neemt, dan had een referendum niet nodig hoeven zijn. Voor of tegen, het referendum komt er en wordt in maart gehouden tegelijk met de Tweede Kamerverkiezingen. In de weken voor het referendum mengen voor- en tegenstanders zich actief in het debat. Er wordt geflyerd, gedebatteerd en er komt zelfs een actielied. Op Sleutelstad proberen we feit en fictie van elkaar te onderscheiden. En in een groot televisiedebat komen alle meningen uiteindelijk bij elkaar. De uitslag van het referendum, dat tegelijkertijd met de Tweede Kamerverkiezingen wordt gehouden, laat weinig aan de verbeelding over. 2/3 van de mensen stemt tegen de nieuwe plannen voor het park. Een maand later neemt de gemeenteraad die uitslag over en wordt duidelijk dat extra hockeyveld er voorlopig in ieder geval niet komt. Er gebeurde nog veel meer dit jaar. De jaarwisseling was zonder vuurwerk en daar was niet iedereen rouwig om. Het is minder druk als vorig jaar. Dat is je eerste vangst, Dick? Ja, dat is mijn eerste vangst, ja. En het is illegaal vuurwerk uit België. Hoe weet je dat? Nou ja, deze verkopen wij hier niet in Nederland. Opvallend is dat bij de ene straat het een zootje is en bij de ander totaal niet.
Maar over het algemeen lijkt er minder troep te liggen dan andere jaren. Verleden jaar lag deze straat helemaal vol met vuurwerk. En er stond er geen ene auto. Daar is een brandhaard geweest. Goedemorgen, had zij een veegwagentje naar de Moors kunnen sturen. Ik haal even met Mehmet even de grote dingen eruit. Ik laat wel die tonnen staan. Anders schrijven we daar een narigheid mee met die mensen. Die laat ik gewoon even staan, ja? Ik zie je straks. Bedankt. Dat is nou wel heel erg geweest. Ja, ze mogen immers niks vandaag de dag. Dus ze gaan rottigheid uithalen. Kijk eens wat daar staat. Kijk eens, dat kun je hier niet kopen hoor. En weer door. Na een uur durven we het met zekerheid te zeggen. Er is echt minder troep. Nou, vorig jaar was het echt helemaal vol met vuurwerk hier. En nu is het gewoon echt schoon. Al het hele jaar staat het Leidse stadhuis in de stijgers voor een renovatie. Maar de toren, die blijft voorlopig zwart. Hey, er is net wel een keuze in gemaakt omdat het best wel prijzig is. En het is helaas zo dat met de luchtvervuiling die we in Nederland hebben, dat kan je dan wel uitvoeren, maar dan is het binnen enkele jaren weer vies. En dan is maar de vraag of die kosten daartegen afwegen. En die afweging is gemaakt en er is besloten om het voorlopig nog niet te reinigen. En dat leidt tot verontwaardiging bij de historische vereniging Oud-Leiden. Ja, dat is heel jammer eigenlijk dat niet gebeurt. Het is natuurlijk een enorme grote renovatie van het stadhuis. De gevel aan de Breestraat ziet er al fantastisch uit. En dan is zo'n toren bovenop het stadhuis is toch een beetje de kers op de taart. En die ziet er niet erg appetijtelijk uit, dus het is jammer dat die niet wordt meegenomen. Verbazing ook bij het CDA en de Leidse gemeenteraad. Ja, we hebben in 2018 het besluit genomen om het stadhuis te renoveren en de toren is een onderdeel van het stadhuis. Dus ja, het zou een beetje gek zijn als we het stadhuis klaar gaan maken voor de toekomst, want dat is natuurlijk het doel geweest van de renovatie en de verbouwing. En dat we dan een deel niet meenemen, dat zou vreemd zijn. Omdat de renovatie van het stadhuis duurder bleek dan gedacht, heeft de raad al twee keer schoorvoetend ingestemd met een verhoging van het bouwbudget. Een verdere overschrijding van de kosten ligt dus politiek gevoelig. We hebben nu ook wel twee keer de toezegging gekregen dat er geen kwartje meer bij hoeft. Als ik nu hoor dat er dingen uitgezonderd zijn die eigenlijk toch hadden moeten gebeuren en dat de budgetten daar ook niet voor beschikbaar zijn, ja, dan hebben we wel een probleem met elkaar. Want dan moet de wethouder wellicht straks opnieuw naar de raad om krediet te vragen. En dan vrees ik onweer. Half februari werd corona even vergeten en kon er flink worden geschaatst. Ja, heerlijk. Het is echt wel heel lang geleden. Normaal ben ik niet zo'n avonturier, maar nu durft hij het toch wel aan. De laatste keer ben ik behoorlijk gevallen, een paar jaar geleden. Nog een beetje spannend. Daarom is een beetje spannend nu, ja. Maar u heeft er wel vertrouwen in dat het ijs dik genoeg is? Oh ja, zeker. Het is prima ijs. Ja. Ik zag daar nog iemand net door het ijs heen gaan, dat stuk daar zo. Dus daar staat ook een ambulance, politie, auto's. Maar hier zijn zoveel mensen. Ik dacht, als ik een stuiver dat je erheen gaat, zijn er zoveel mensen dat het wel goed komt. Ja, je hoort wat gekraak, maar dat is vooral lucht. Dat schiet jou niet af? Een beetje, maar ik durf het wel aan. Er was een meneer en die ging er doorheen. En vervolgens gaat de mevrouw proberen hem te redden. En die meneer die is er ook doorheen. Of die mevrouw is er ook ingevallen. Er is dus een derde meneer erin gegaan. En toen met drie sleetjes hebben ze eruit gekregen. Ik wilde even eraf stappen en ik scheut er gelijk doorheen. Je merkt dat het ijs al minder wordt nu. Het wordt onwijs druk. Ik was hier vanmorgen om 8 uur. Kon je lekker schaatsen. En ja, het wordt gewoon veel te druk. Heb je nog tips voor andere mensen die ook het ijs op willen gaan dit weekend? Zoek niet de drukke plek op, want het blijft helaas coronatijd. Dus dat zou ik vooral doen. En ik zou gewoon lekker genieten van nu het kan. Zoals mijn baas zei, dit kan 1 keer per 10 jaar. Dus geniet vooral nu het kan. Studeren, werken, kan allemaal later nog. Nu gewoon lekker een weekend schaatsen en genieten van eindelijk iets leuks deze tijd. Winnie en ik hebben persoonlijk allebei een andere voorkeur, maar Radar Love is wel het nummer waar ze groot mee zijn geworden. Dus dat moest dat nummer zijn. Dat kent iedereen het beste van de Iering. Het noodgedwongen einde van de Golden Earring wilde café-eigenaar Yvonne van der Geest niet ongemerkt voorbij laten gaan. Met haar broer en zus bedacht ze een eerbetoon aan de band op de verjaardag van de ernstig zieke zanger en gitarist George Kooijmans. Donderdag gaan wij vanaf 12 uur live muziek draaien van de Iering hier buiten.
En vanaf een uur of vijf gaan wij de opmaat maken naar het moment dat Radar Love massaal aan moet. Dus we gaan eerst proosten met een glas Johnny Walker whisky. En daarna gaan we aankondigen dat we het eerbetoon aan de band gaan brengen. En gaat Radar Love in de live uitvoering gedraaid worden hier bij het café. Vader Jan van der Geest had een bijzonder contact met de band. Ja, dat was meer dan alleen fan. Het was een soort van vriendschap. Hij kende de jongens goed en hij werd ook door de band bij dingen betrokken. En ze hebben hier in de jaren 70 ook gerepeteerd. En dan was mijn vader dag en nacht aanwezig om uitsmijters te bakken voor de band. Dat was een vriendschap. Ja. Nou, mijn vader ging altijd naar de Iering toe met een koffertje. Gevuld met oude backstage pasjes en een nieuwe fles Johnny Walker Red Label. En daar ging hij altijd mee op stap als hij naar de Iering ging. En de crew en de band wist dat ook. Wisten altijd dat ze bij mijn vader een drankje konden halen. En op deze manier vinden we dat mijn vader ook aanwezig is bij het eerbetoon. De familie heeft geen contact gezocht met de Golden Earring. Nee, niet met de band zelf. Die hebben het, denken wij, veel te druk om zich druk te maken over de familie van de Geest uit Zoeterwoude. We hebben wel even contact gezocht met Rob Gerritsen, de manager van de band, om te vragen of die het goed vond wat wij gingen doen. En dat vindt hij, dus dan was het oké wat ons betreft. De Zoeterwoudse actie is inmiddels ook in de rest van Nederland opgepakt. Ja, dat is super gaaf. Dat hoopten we, want een eerbetoon wordt alleen maar mooier als het groot wordt gedeeld. En dat gebeurt nu. Het gaat naar radiostations, op televisiestations. Er zijn heel veel stadskarreljons die het gaan doen. Er zijn in Den Haag heel veel initiatieven. In Brussel gaat men meedoen, in de woonplaats van Sjors. Rijke Vorsel gaan men meedoen. En er zijn ook al twee radiostations op Curaçao die aanhaken. Dus heel breed gedragen, superleuk. In maart vonden de verkiezingen plaats, met extra dagen en de mogelijkheid tot poststemmen. Ja, ik zie dat ze al druk bezig zijn de stemmen te tellen. Ik zie allemaal stembussen staan. Komen die nou rechtstreeks van een stembureau? Nee, dit zijn de stembussen die komen van de bureaus waar gisteren is gestemd. En hoe werkt dat concreet? Die bussen worden hier opengemaakt, denk ik, op de een of andere manier. En dan? Ja, dan niet op de een of andere manier. Gewoon met een sleutel in een slotje. En vervolgens worden ze geleegd op de tafels. We hebben tussen de 60 en 70 studenten hier achter mij zitten. En die tellen alle stemmen. We tellen alles twee keer met het vier-ogen-principe. En dan hebben we een uitslag. En die wordt vervolgens dan weer op het PV opgenomen. Procesverbaal. Dat dinsdag, gisteren dus, al voor de helft is ingevuld door de stembureaus op de locaties in de stad. Een van de stemmentellers is Fenno Nooy. En hoe gaat het precies in zijn werk? Nou, we hebben eerst de stembus opengehaald. Daar hebben we de stemmingen uitgeteld. En hebben we hier de voor- en tegens geteld. En de blanco en de ongeldig worden aan het begin van de tafel bij elkaar verzameld. Vervolgens hebben we gecontroleerd hoeveel er van elk zijn. En zijn we één tafel hebben we alles doorgegeven. Om te kijken naar of de stemming inderdaad goed geteld is geweest door alle partijen. Dat is vrij overzichtelijk, maar straks met de Tweede Kamerverkiezingen wordt het ingewikkelder, denk ik. Ja, dat gaan we zo meteen nog even zien. Ik moet eerlijk toegeven, dit is ook de eerste keer dat ik het doe. Dus ik heb nog niet een heel erg goed idee hoe dat eruit gaat zien. Maar daar komen we vanzelf achter. Wat ik wel weet is dat we ze eerst splitsen op oneven en even partijen. Vervolgens gaan we ze splitsen op partijen en daarna gaan we de voorkeurstemmen gaan tellen. Dus dat wordt in verschillende sessies wordt dat gedaan, als het ware. Niet dat je ze in één keer moet gaan splitsen. Ik heb het niet bedacht, maar zo is het ons uitgelegd. En dat blijkt ervoor te zorgen dat het efficiënter gaat. En ik kan me ook wel voorstellen dat dat efficiënter gaat. Niet alleen de verkiezingen, maar eigenlijk alles werd afgelopen jaar opnieuw overschaduwd door het coronavirus. 2021 stond daarbij vooral in het teken van vaccineren. De eerste vaccinatie van Nederland werd gezet op 6 januari. Hier achter me in het LUMC. Eerst wat formaliteiten en dan mogen Lieke en Christianne als eerste. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Graag gedaan. Dus nou, het geeft een veilig gevoel. Ik ben ontzettend blij. Ik vind het echt een historisch moment. Ik ben heel blij dat we als zorgmedewerkers wat eerder gevaccineerd kunnen worden, sowieso al. Omdat we niet alleen onze patiënten daarmee heel veel goed doen, maar ook alle niet-patiënten. Het is al bijzonder dat ik tot op heden de dans nog ontsprongen ben, ondanks dat je goed beschermd bent.
Het was de laatste dagen spannend wie wanneer geprikt zou worden. Vooral in het begin de onzekerheid van hoeveel vaccins we zouden kunnen krijgen en wanneer we konden starten. En uiteindelijk hebben we maandagmiddag groen licht gekregen. En toen zijn er een enorm aantal mensen aan de slag gegaan, zodat we nu deze locatie hier hebben. Lieke vindt het belangrijk om als verplegend personeel op een cohortafdeling snel ingeënt te worden. Ik werk momenteel op een afdeling waar we naast de coronapatiënten ook de reguliere patiëntengroep ontvangen. En dat is allemaal afgeschermd van elkaar, maar je kan een verspreider zijn van het virus van een COVID-patiënt naar een patiënt zonder COVID. En hoe zit het met het begrip voor mensen die twijfelen aan een vaccinatie? Ik denk dat het met name belangrijk is dat mensen zich door de juiste personen laten informeren. En bij twijfel aan de bel trekken. Ik snap dat er ook mensen zijn die zich per definitie al niet laten vaccineren, bijvoorbeeld ook voor een griep. Maar ja, dit is geen griep, jongens. Dus nee, ik snap het niet. We vaccineren niet sinds vandaag. We vaccineren al honderden jaren. En daar zijn we alleen maar beter geworden. Van geworden. Dus, en dat gaan we hier ook mee doen. Bijna een jaar later wordt er nu opnieuw flink geprikt en zijn we recent weer in lockdown gegaan. Die lockdown gaat nog niet zo ver als de avondklok die in januari werd ingevoerd en in heel Leiden zorgde voor stille straten. In diezelfde tijd ontstaan er allerlei initiatieven om de zorg een hart onder de riem te steken. Zoals deze trompetspeler bij de GGD hierachter. Later in het jaar neemt ook het aantal protesten tegen de coronamaatregelen toe. In september vindt er een grote demonstratie van de cultuursector plaats. Ik in ieder geval wel. Met die woorden van cultuurwethouder Yvonne van Delft ging Unmute Us zaterdagmiddag van start. Mensen gingen massaal de straten van Leiden op om te demonstreren voor de heropening van de cultuursector. Met veel kabaal trok de stoet rond het centrum van de Sleutelstad en volgens de organisatie waren er zo'n 2500 tot 3000 mensen aanwezig. Het festivalseizoen, de festivals buiten, dat zou toch ook echt gewoon moeten kunnen. En Leiden en Nederland snakt hier gewoon naar, natuurlijk uiteraard op een veilige manier. Maar juist de evenementensector heeft laten zien dat ze dat soort dingen echt op een veilige manier kunnen organiseren. Dus unmute iedereen. En u deed ook een oproep om, als het dan straks unmute is, om ook een herstelplan echt te maken, hè? Ja, zeker. Want nu de tweede helft van 2021 is er ongeveer 1 miljard minder aan kaartverkoop. We zien dat een heleboel ZZP'ers dat die veel minder inkomsten hebben. Ongeveer de helft van hun inkomsten, ja, daar kunnen ze gewoon niet van leven. En dat betekent dat gewoon hele waardevolle kennis dat die verloren gaat. Ja, dat moet natuurlijk niet. Hè? Het is zonde als iedereen zich laat omscholen. Want hier heeft Nederland gewoon behoefte aan. Cultuur is niet zeg maar een plusje. Cultuur is gewoon eigenlijk een van de basisbenodigdheden in ons leven. Ook hier op het plein voor het LUMC werd afgelopen jaar meerdere keren geprotesteerd. Niet tegen de coronamaatregelen, maar door personeel van het ziekenhuis. Want de werkdruk was te hoog en de lonen te laag, luidde het kritiek. Wij willen toch meer dan 3,5% in 3 jaar? Volgens de bonden gaat het om de grootste actie ooit bij Universitair Medische Centra. Het personeel voelt zich niet serieus genomen. Nou ja, het is, de werkdruk is hoog, ook in de researchafdelingen van het ziekenhuis. We moeten steeds meer doen in steeds kortere tijd. Dus daar mag wel wat tegenover staan. En daarom draaien ze vandaag een zondagsdienst en moeten afspraken worden afgezegd. Ook de operatiekamers staan leeg. Er wordt alleen spoedzorg geleverd. Je wil gewoon alles voor je patiënten, maar ja, als jij niet de goede dingen daarvoor krijgt, ja, dan is het op een gegeven moment klaar. De emmer zit vol. 1% over 3 jaar.
is gewoon veel te weinig. En zelfs die 3,5 die ze bieden voor specifieke groepen, verpleegkundigen en verzorgenden vooral, is in verhouding tot wat we elders afspreken, dus bijvoorbeeld ambulancezorg, gehandicaptenzorg, gewoon niet voldoende. En ze gaan door, want de volgende actie staat al gepland voor 26 oktober. Het LIMC heeft begrip voor de acties, maar zegt weinig voor de medewerkers te kunnen doen. Wij zijn geen bedrijf waar de prijzen ineens even 10% omhoog kunnen. Dus we zullen afhankelijk van wat de overheid ook beschikbaar stelt, kunnen kijken wat er mogelijk is voor het personeel. Maar ons personeel is hartstikke belangrijk. We willen mensen ook houden in de zorg en daar staat ook een goede vergoeding tegenover. Deze actie luidde een serie van stakingen in. En uiteindelijk werd er in november een akkoord bereikt over een nieuwe cao. Sindsdien is hier voor het LUMC niet meer gestaakt. In april liepen de emoties in Oegstgeest hoog op door het plan om statushouders een plek te geven achter het gemeentehuis. Dit is een hele mooie locatie. We hoeven hier maar heel weinig aan te passen. Kunnen we hier 175 statushouders huisvesten. In Zuid-Holland verdwijnen de AZC's in Rijswijk en in Rotterdam. Dus we hebben in Zuid-Holland echt een nieuwe locatie nodig. Ja, en dit is gewoon voor ons een hele mooie plek. Een plek waar naast de statushouders straks ook 80 spoedzoekers terecht kunnen. Dat zijn bijvoorbeeld starters, studenten of mensen die net gescheiden zijn. Als het aan de VVD in Oegstgeest ligt, gaat al deze tijdelijke woonruimte naar deze doelgroep. Huisvesten van statushouders, asielzoekers, dat is altijd een politiek gevoelig punt. Hier extra, omdat we ook een hele krappe woningmarkt hebben. Dus je moet kiezen tussen of huisvesting statushouders of huisvesting Oegstgeestenaren die nu eigenlijk nergens terecht kunnen. En u kiest voor de Oegstgeestenaren? Wij kiezen met name voor Oegstgeestenaren die nu nergens een woning kunnen vinden in Oegstgeest. En met dat standpunt ligt de VVD op ramkoers met coalitiegenoot Progressief Oegstgeest. Het is eigenlijk voor ons wel een verrassing geweest, omdat natuurlijk 4 jaar geleden een motie is aangenomen waarin werd gezegd in dit gebouw zouden 250 asielzoekers kunnen komen. Nou, 4 jaar later worden het statushouders. Nou, destijds was de VVD ook voor die asielzoekers en nu zijn ze tegen de statushouders. Dus dat is wat ons betreft wel vrij verrassend. Wij hebben altijd gezegd, die mensen zijn welkom, toen en ook nu. Het COA hoopt dat er uiteindelijk groen licht komt voor de statushouders, omdat veel AZC's bomvol zitten. Ja, je weet dat er niet alles is geschikt. Soms moeten we bouwen, soms moeten we herbouwen. We zijn wel in het hele land altijd in gesprek met gemeentes om goede locaties te vinden. Maar dat is niet heel makkelijk. We hebben echt AZC's waarvan wij zeggen, die zitten eigenlijk gewoon te vol. Dus we hopen heel erg dat, dat gemeentes gaan meewerken voor goede huisvesting. Aan het eind van de maand was de traditionele lintjesregen, met daarbij één heel bekend gezicht. Nou Emiel, je hoeft je nooit meer in de toekomst af te vragen of ze jou nog eens onder valse voorwenselen op deze dag naar de kerk gaan lokken. Nee, daar hoef ik me niet meer angstig voor te maken. Had je een idee vandaag? Nee, echt niet. Nee, het is, ik kreeg ik geloof al 3-4 geleden van Inge de vraag. En het klonk ook allemaal logisch. Zoveel wil jij sfeerfoto's komen maken, want we kunnen de kerk niet vol hebben. Dus Mike die maakt zeg maar de statiefoto's en wil jij een sfeerreportage maken. Gewoon nou, in opdracht heel van de gemeente Leiden. Ja, het klonk heel aannemelijk, vond ik. Nou, dat was nog een lekkere klus ook. 28 lintjes maar liefst. Ja, en dan ook nog helemaal verdeeld in drie rondes waren het, hè? Ja, we zijn om 9:15 begonnen vanmorgen. En ik weet niet hoe laat het is nu, 2:00. We zijn nu net een paar minuten geleden klaar. Ja, en toen was het klaar. Het was bijna klaar en toen kwam eigenlijk de grote verrassing inderdaad. Ja, want toen kwamen jouw zoon en je broer. Die zag ik nog niet. Oh, die had je nog niet door? Nee, ik stond alleen heel raar te kijken, want er stond nog één tasje. En bij mijn weten hadden we iedereen gehad. Maar ik denk, nou, dan heb ik me vergist. Dus en toen opeens kwam alles aanlopen. Ja. Half mei kreeg Voorschoten een nieuwe burgemeester in de persoon van Nadine Stemmerdink. In mijn sollicitatiebrief heb ik geschreven dat ik met groot enthousiasme solliciteer naar het burgemeesterambt van de Voorschoten. Een gemeente waar ik mij in zie wonen, werken en leven. Ik had toen niet durven denken dat ik hier vandaag op maandag 17 mei vol trots voor u zou staan als uw nieuwe burgemeester. Ik kijk ernaar uit om zo spoedig als mogelijk in Voorschoten te komen wonen.
Ik wil de Raad nogmaals bedanken voor het in mij gestelde vertrouwen. U zocht in een nieuwe burgemeester een daadkrachtige bestuurder met een warm hart voor de samenleving en een boegbeeld voor het dorp en de gemeentelijke organisatie en een aanjager van de samenwerking in de regio. Dat uw raad mij, in mij deze burgemeester ziet, ben ik ongelooflijk trots op. Die zo? Ja? Ja, goed. In mei was er een Leids sportsucces. Een feestje op de grachten in Leiden. Daar zorgden spelers en staf van ZZ Leiden basketbalzondagmiddag voor. Anderhalf uur lang voeren ze in twee grote sloepen door het centrum om zich te laten toejuichen door de fans. Nadat ze afgelopen donderdagavond de derde wedstrijd op rij in de play-offs hadden gewonnen van Heroes Den Bosch. En daarmee werden de Leidse basketballers voor de vierde keer in de historie landskampioen. Zondag rond het middaguur gingen ze ter hoogte van de Pelikaanhof aan boord nadat ze waren toegesproken door sportwethouder Paul Dirksen, die ze uitbundig complimenteerde en feliciteerde met het behaalde succes. Een speciaal woord had hij voor Worthy de Jong. Jullie zijn ons allemaal even lief, maar er is één iemand die moeten we als Leiden even noemen. En dat is Worthy de Jong. Deze man is hier sinds 2010, volgens mij 2011. In zijn tweede jaar werd hij kampioen, 2011 in de tweede verlenging, ik kan me nog herinneren. Hij was met Monta Magui, iedereen kotsend langs de lijn, maar wel gewonnen. 2013 was je erbij, je bent heel even in Frankrijk bezig kijken hoe het daar gaat. Maar toen kwam je snel weer terug naar Leiden. En Worthy, we hadden afgelopen oud en nieuw hadden wij een leuk gesprek online over sport en de impact voor de samenleving. En ik vind jou echt een rolmodel voor wat sport kan doen en hoe sport ook anderen kan inspireren. Je hebt er goede ideeën over, maar je leeft het ook vooral. En volgens mij ben je heel belangrijk voor dit team, voor deze club, sowieso al jarenlang. Maar ook voor de stad en voor de jonge generatie die nu opgroeit en die zo'n rolmodel misschien iets eruit pakken waardoor ze ook iets van hun leven maken. En daar wil ik je voor bedanken. En ik hoop dat we nog heel lang van je hier kunnen genieten in Leiden. Dus eenmaal applaus voor Worthy nog. De huldiging moest noodgedwongen plaatsvinden via een boottocht, zodat de fans niet massaal naar één plek zouden komen. En dat lukte prima. Op tal van plekken langs de route werden de boten toegezongen en met confettikanonnen beschoten. Sta op als je voor Leiden bent, schalde regelmatig over het water. En ook de kreet, echte helden komen uit Leiden, kwam regelmatig in beeld. Een verwijzing met een knipoog naar tegenstander Heroes uit Den Bosch. Na een laatste uitgelaten ererondje bij de Duke of Oz, waar supportersvereniging de Blauwe Brigade zich had verzameld, werd de zegentocht beëindigd en kan de club zich op gaan maken voor het nieuwe seizoen. Ik ben er eigenlijk wel heel erg trots op. En ik ben er ook heel vaak aanwezig, zo vaak als mijn agenda toelaat. En dan geniet ik ontzettend van de mensen, vaak wat oudere mensen, die elkaar ontmoeten, die wat aan elkaar hebben, die bewegen. Met een bescheiden coronaproef feestje op het binnenplein van de brandwacht in Leiderdorp vierden de vrijwilligers van de derde helft dat balkonbewegen inmiddels nationaal is opgepakt. De Leiderdorpers zijn hier vorig jaar mee begonnen en maken sindsdien wekelijks een beweegronde langs een aantal seniorenflats in de gemeente. Deze mensen zijn het hele jaar, elke keer, elke woensdag om 11:45 tot 12:15 hebben ze meegedaan aan balkonbewegen. Slechts twee keer hebben we dit jaar niet gedaan. Eén keer hebben we af moeten zeggen wegens IJssel, dat is door de organisatie afgezegd. En één keer zijn we moeten vluchten voor een stortbui. Dus wat dat betreft een applaus. Tennislegende Tom Okker kreeg ooit de bijnaam Flying Dutchman. Hij is ambassadeur voor All Star Tennis en zet zich actief in om ouderen in beweging te houden. Ja, ik ben heel oud. Ik ben 77, maar ik vind dit soort dingen leuk om te doen. Blijf je in beweging. Op een speciaal voor de gelegenheid aangelegde tennisbaan kreeg burgemeester Laila Driessen de kans om een balletje met de oud-kampioen te slaan. De burgemeester sloeg een hele leuke bal. We hebben leuke rallies gemaakt. We spelen met een wat zachtere bal in deze spelvorm. Een kleiner veld. Maar ze deed heel goed. Nou ja, eigenlijk een droom die uitkomt. Want ik ben van de tijd dat hij de finale van Wimbledon haalde. En het is fantastisch om hem hier dan zoveel jaren later te spreken en te treffen. Met deze organisatie wilde ik daar ook voor complimenteren. Een draaiorgel maakte de feestvreugde op deze tweede Nationale Beweegdag compleet.
Wat doet de 77-jarige Okker eigenlijk zelf om in beweging te blijven? Ik doe een paar keer per week een beetje fitness en ik tennis af en toe, zoals ik al zei, en ik speel veel golf. En als je 18 holes speelt, dan loop je ook al gauw 10 kilometer of meer. Dus blijf wel een beetje goed in beweging. En burgemeester Driessen? Nou, ik deed de hond uitlaten, maar we wandelen heel erg veel. En moet even voorzichtig zijn dat ik me niet blesseer. Ik beweeg wel, maar niet meer in georganiseerd sportverband, zoals met tennis. Ik heb ook veel gehockeyd, maar dat moet je op mijn leeftijd eigenlijk niet meer doen. Op een zonovergoten dag, zaterdagmiddag 5 juni, wordt de stad in het hart geraakt. Tijdens de markt, die vanwege corona hier op de Beestenmarkt plaatsvindt, komt de 7-jarige Doris hier ten val. Voor de ogen van haar ouders wordt ze aangereden door een bus en ze overleeft dat ongeluk niet. Al snel ontstaat hier op de Beestenmarkt een bloemenzee. En buschauffeurs, marktkooplieden en ook haar ouders komen hier bij elkaar om samen te rouwen. I don't know how to explain it. I think nobody can explain it. I think I'm asleep. I think everything is dream. Yeah, I don't know how to say it. I am Selda, mother of Doris. Still I will be mother of Doris. My feeling is please, please help all children of the world, because if world was beautiful, my daughter never leave this world. World has enough place for every children. So please take care of every children. Please be helpful and respectful to each other. My daughter message is this. I learned just love and respect to her. And I am still proud of her. I will be proud of her. Twee dagen na het ongeluk laat burgemeester Henri Lemfrink in een gesprek op Sleutelstad zien wat de stad op dat moment voelt. Pijn, ongeloof en veel verdriet. Gebeurt je als burgemeester wel vaker dat je moeilijke gesprekken hebt met mensen die iets heel ergs hebben meegemaakt. Ook het verliezen van de naaste. Dit was denk ik nog wel heftiger dan de vorige voorbeelden die ik heb meegemaakt. Waar gaat dat dan over? Waar zit het hem dan in dat dit zo'n moeilijk gesprek was? Nou, eigenlijk misschien wel omdat ze het zelf hebben meegemaakt. Dat ze het zelf allemaal hebben gezien. En dat ze alleen zijn in dit land. Dat ze geen familieleden hier hebben. Eigenlijk is het intense verdriet het meest duidelijke. En ik heb er gisteren ook de hele dag met een knoop in mijn maag gezeten. Voor het gesprek, maar vooral na het gesprek. Een week na het noodlottige ongeluk vindt hier met al die bloemen, kaartjes, kaarsjes en knuffels een herdenking plaats voor Doris. Iedereen die dat wil, staat in stilte stil bij wat er hier is gebeurd. Bijna een half jaar na het ongeluk werd onlangs bekend dat de taxipassagier die de deur opendeed van de taxi waardoor Doris ten val kwam, door het Openbaar Ministerie vervolgd wordt voor het veroorzaken van een dodelijk ongeluk. 2021 is ook het jaar dat duidelijk wordt hoe vast de huizenmarkt zit. Hallo, hier wonen wij met z'n drieën. Kom vooral gezellig binnen. Tirza, Elsin en Hanna zijn afgestudeerd en hebben elk een betaalde baan. Toch wonen ze nog altijd in een studentenwoning aan het Leidse 5 Meiplein. Op zich bevalt dat goed, maar de starters hebben voor hun gevoel geen andere keus. Ik zeg altijd, de optie die we hier hebben is niet de ergste. We hebben het hartstikke gezellig met z'n drieën. Maar als onze huurbaas om een of andere reden zegt, ik ga dit verkopen of ik ga hier aan andere mensen verhuren, dan hebben wij eigenlijk alle drie geen andere optie. Dan kunnen wij nergens naartoe. Als ik hier weg zou moeten, zou dat betekenen dat ik waarschijnlijk weer bij mijn moeder zou moeten gaan wonen, omdat ik een te klein budget heb om ergens anders terecht te kunnen.
Huurhuizen zijn te duur, koophuizen al helemaal. En dan moet ik hen ook nog eens verlaten. Dus dat is allemaal heel vervelend. Mijn hele sociale leven is in Leiden. En mijn werk zit in Amsterdam. Dus terug verhuizen naar Rotterdam of ergens anders waar ik het kan betalen is eigenlijk gewoon in alle situaties heel erg vervelend en onhandig. Makelaar Ralf Lek legt uit wat er op de Leidse huizenmarkt aan de hand is. Het heeft allemaal te maken met doorstroming. Iemand die huurt, maar niks leuks weet te vinden, zal nooit weggaan. En iemand die in een groter huis woont en geen alternatief geboden krijgt, zal nooit weggaan. Dus als het stilstaat, ja, dan zal er verder niks gebeuren. En dan zal het alleen maar meer worden. Er is woningnood. Dus ja, zorg dat daarin ook mogelijkheden worden geboden. En wat moet er nou gebeuren om dit op te lossen? Ik weet niet of er één oplossing is voor dit probleem. Maar ik zie wel in dat er een ontzettend groot tekort is aan sociale huurwoningen op dit moment. Er wordt heel veel gebouwd voor mensen van de hogere segmenten in de samenleving, omdat dat voor projectontwikkelaars denk ik gewoon interessanter is. Dat betekent dat heel veel mensen zoals wij in dezelfde situatie terechtkomen, niet kunnen verhuizen naar de woningen waar ze terecht zouden kunnen komen of zouden willen wonen. En dat is gewoon zonde. Naast het bouwen van woningen, zeker in het segment waar veel behoefte aan is, denk ik ook dat er niet alleen naar het bouwen gekeken moet worden, maar ook naar de sociale huurkant gekeken moet worden. Nou, waar ik persoonlijk toch wel moeite mee heb, is dat iemand die bijvoorbeeld tweeverdiener is en in de sociale woning woont, en scheef wonen zoals we dat noemen, dat daarin geen doorstroming plaatsvindt. Persoonlijk vind ik dat dat inderdaad als je iets kan kopen, maar omdat je goedkoop huurt, dat je daarin ook een bepaalde groep belemmert. Ik denk dat er sowieso meer nagedacht moet worden over het maken en renoveren van huizen voor de onderen en lagere en de middelste segmenten. Want op deze manier is het gewoon niet te doen. Ook deze zomer een welverdiende onderscheiding voor een trouwe vrijwilliger van het jeugddorp Leiden. Na een warm onthaal door de kinderen. Ja! Bleek North een verrassing te hebben voor vrijwilliger Jan van Omen. Jan, fantastisch. Kun je even op het podium komen, alsjeblieft? Van Omen is al jaren vrijwilliger bij het jeugddorp. Reden voor de gemeente om hem te belonen met het Cornelis Joppesbeeldje. Het Cornelis Joppesbeeldje is echt een stedelijke onderscheiding ter waardering van vrijwilligers. Dus het is echt een uiting van waardering van de burgemeester en de wethouders. En ook een aanmoediging voor Leienaars om zich in te zetten voor de stad. Ja, Jan is fantastisch. Jan werkt al 25 jaar vrijwillig voor het jeugddorp. Elke zomer komt hij als eerste 's ochtends vroeg hier aan om ervoor te zorgen dat alles klaar staat. Hij vertrekt weer als laatste, zorgt ervoor dat alles schoon is, dag in dag uit en dat al 25 jaar achter elkaar. Ja, dus je kan gewoon zeggen, zonder Jan geen jeugddorp. Het was een hele klus om de verrassing verborgen te houden voor de betrokken vrijwilliger. Ja, echt heel veel trucjes en een geheime appgroep. En staat in het draaiboek staat, ja, de loco-burgemeester die komt jeugddorp openen. Want we hebben tegen Jan Beert, ja, hij kon niet op woensdag. We doen het normaal altijd op woensdag. Ja, wij hebben gewoon bekokstoofd, hij komt op maandag. Want maandag is je officiële jubileumdag. Maar zodoende, ja, we hebben echt gewoon heel smerig achter zijn rug om van alles er nog op bewacht. Ook de jeugdcommissie had een cadeautje voor de supervrijwilliger. Van Omen kreeg een fotocollage met hoogtepunten van de afgelopen 25 jaar. Ja, noem maar een oorkonde van 25 jaar. Ja. Er staan foto's op, dat scheelt 15 jaar, maar ook 25 kilo. De andere vrijwilligers doen hetzelfde werk wat ik doe. Ja, alleen ik sta iets vroeger op. Ik vind het fijn dat het door kan gaan. En fijn dat er echt een plek is geopend waar getest kan worden. 5 seconden even niet lekker, maar dan kan het allemaal doorgaan. Dus dat is wel fijn. Ze moeten een corona-check-app hebben om toegang te hebben. Dus ze zullen ook wel moeten eigenlijk. De speciale teststraat voor studenten in de oude VND blijkt ook wel zin te hebben. Van de, ik denk, 300 à 400 die we nu hebben gehad, is er helaas 1 positieve bij. Voor die persoon is het klaar. Degenen die niet gevaccineerd zijn in het groepje, die zullen helaas ook in quarantaine moeten. Degenen die wel gevaccineerd zijn, die zullen wel verder mogen als ze negatief hebben getest.
De organisatie is blij dat de introductie ondanks corona toch door kan gaan. We zijn heel blij met wat we uiteindelijk wat het uiteindelijk kan. Dus hè, 3 dagen en dan wel met maatregelen, maar wel dat het zo ingericht is dat er wel heel veel kan en heel veel mag. En daar zijn we heel blij mee. En dat is iets wat we misschien in het begin van het jaar wel niet hadden verwacht. Maar nu kan de LCIT-commissie heel voorzichtig uit zijn dak gaan met gepaste afstand. Mentor, jij bent van de organisatie. Wat gaan jullie nu doen? We gaan lekker de verenigingen langs en ja, we hebben ons overal voor moeten inschrijven. En dan gaan we nu allemaal leuke activiteiten doen eigenlijk. Vind je het nu een verbetering? Of? Ja, sowieso. Want ik heb vorig jaar maar 1 fysieke dag gehad en vandaag natuurlijk 3. Dus dat is sowieso wel beter dan vorig jaar. U had vanochtend een verrassing voor de burgemeester van Leiden. Ja, dat kan je wel zeggen. En het is aardig gelukt, want hij stond onder de douche. Hij had volstrekt niks in de gaten. De werkdag van de Leidse burgemeester Henri Lenverink begon donderdag muzikaal. Oud-ambtenaren John Olivier en Hein van Woerden verrasten de burgervader met een draaiorgel en een bos bloemen, omdat Lenverink vanaf vandaag een bijzonder record op zijn naam heeft staan. Ja, ik begrijp dat ze hebben uitgerekend dat ik vandaag de langzittende burgemeester van Leiden ooit ben. En dat bedoelen ze eigenlijk van na de gemeentewet, dus midden 19e eeuw. Want ik hoorde net dat er daarvoor nog eentje gezeten heeft waarvoor ik nog even moet blijven om die in te halen. Ja, u moet de mij van Streefkerk nog inhalen. Ja, ja, ja. Hoe lang moet u dan nog? Ja, dat, ik geloof ergens tot maart volgend jaar. Van Woerden rekende het precies uit. Lenverink heeft met 6713 dagen onder andere het record van Kees Goedkoop verslagen. Ja, en niet alleen hij, maar ook burgemeester van Kinschot, die 1 dag verslagen heeft. En burgemeester Goedkoop 2 dagen. Ik heb dat 19 jaar geleden of 25 jaar geleden uitgerekend toen Kees Goedkoop wegging. En ik denk, ja, dat moeten we nou ook weer doen met Henri Lenverink. Olivier herinnert zich de eerste dagen van Lenverink nog goed. Hij was een zeer gedreven wethouder in Arnhem. En de burgemeesterschap vraagt een iets andere rol. En daar heeft hij zich uitstekend in ontwikkeld. Maar dat ging niet vanzelf. Om vanuit een wethoudersrol, zeg maar, de burgemeestersrol. En naast wat hij heeft zich ook heel erg ingespannen in verbeterde samenwerking met de Universiteit Leiden. Het is gewoon een ontzettend leuke stad met ontzettend veel leuke dingen. En dan heb je ook wel heel veel plezier in je werk. Dus dat is wel fijn. Mooi begin van Leids ontzet. Ja, geweldig begin. Ik vind het superleuk. Maar ja, wat moet ik hier nou verder? Hoe moet je dit nou uitleggen, moet ik eerlijk zeggen. Dit is echt wel heel gek. Bij een terugblik op 2021 mag deze locatie zeker niet worden overgeslagen. Park Matilo kwam dit jaar op de werelderfgoedlijst van UNESCO terecht als onderdeel van de Romeinse limes. En uit die oude tijd liggen ook nog allerlei verborgen resten hier onder de grond, vertelde buurtbewoner Martin Ris aan de vooravond van die benoeming tot werelderfgoed. We waren in de jaren 60, toen woonde ik hier als klein jongetje verderop in de wijk. En er werd hier werden opgaven in gedaan. En dan ga je als klein jongetje dat kopiëren, nadoen. En ik ben ook aan het graven geweest hier, in dit gras zat ergens. Ik heb daar ja, zo'n grote grijze naald gevonden met een gat erin. En ik vond dat interessant en met mijn moeder samen ben ik naar het RMO gegaan om te vragen wat dat zou kunnen zijn. En die zeiden, dankjewel, wat leuk dat je dat gevonden hebt. En toen was ik hem kwijt. Park Matilo kreeg in 1996 landelijke bekendheid door de vondst van dit Romeinse ruitermasker. Onder het park ligt een Romeins legerkamp dat een aantal jaar geleden op ware grootte is herbouwd. En nu komt dit rustige stukje Leiden op de werelderfgoedlijst van de UNESCO te staan. Dat is de Champions League en dan de Wereldcup. Want in wat voor lijstje kom je dan terecht? Colosseum, Taj Mahal, de piramides. En dat terwijl het legerkamp vooral onder de grond ligt. En het is één van de in Nederland 20 forten die de Rijn bewaakten als hele belangrijke transportbaan tussen Germanië en Gallië en de Noordzee en Brittannië aan de andere kant. Park Matilo zal niet meteen dromme toeristen trekken omdat het buiten het centrum ligt. Toch is de buurt er wel heel trots op dat hun rijke geschiedenis op de werelderfgoedlijst komt. Ja, gaaf. Heel gaaf natuurlijk. Hartstikke mooi. En daarmee doe je ook recht aan dat stukje geschiedenis wat hier echt ligt. Het is geweldig natuurlijk.
Het is zo bijzonder dat je hier woont, aan zo'n prachtig monument. Het feit dat je dus weet dat je op de bebouwing woont, of dat je in een plek woont waar al 2000 jaar geleden ook mensen rondwandelen, rondbanjeren, ja, dat is gewoon heel erg gaaf om dat te zien en te weten. Ja, een bijzondere erkenning voor dit verborgen stukje Leiden, dat sinds deze zomer dus werelderfgoed is. Maar werelderfgoed of niet, tijdens de viering van 3 oktober staat het park weer even in het middelpunt van de aandacht. Want veel activiteiten kunnen fysiek doorgaan en om de drukte in de binnenstad te beperken, wordt hier in het park een groot jongerenfeest georganiseerd. Terwijl een deel van de Leidse jeugd binnen losging op de beach van Barry Badpak, liep de rij voor het Leidens Ontzet Festival zaterdagavond buiten flink op. Nou, we hebben zo'n 1,5 uur in de rij gestaan, maar ja. Heb je nog lang in de rij gestaan? Ja, iets van 1,5 uur of zo. En je lacht er nu een beetje bij? Nee, niet grappig. Echt grappig. Nee, er stond een rij van 2,5 uur en toen dachten we, nou, we gaan weg. Dus toen hebben we ergens een drankje gedaan en nu gingen we onze fietsen pakken en naar huis. Het is jammer, want ze zeiden dat er ongeveer 7000 kaarten werden verdeeld en daar had ik er gelukkig eentje van bemachtigd, maar het werkte alsnog helaas niet. De rij is misschien lang, maar waarom we binnenkomen, dat is uiteindelijk waar het om gaat, toch? Het feest? Kijk, jij gaat er vol voor. Ja, de Leidse sokjes. En normaal horen er ook nog slippers bij, hè? Die kan je kopen op En om wie draait het dan specifiek? Barry Badpak. Ja, ik denk toch Ronnie Flex was wel echt, die had het echt goed gedaan. Ja, Barry Badpak toch echt wel. Ja, sowieso wel. Ja, lekker gegrasmaaid. Ja. Nou, het was echt eigenlijk bijna te druk. Een vriendin van mij die staat hiernaast, die is helemaal vertrapt door de drukte, omdat iedereen eigenlijk te enthousiast was dat het eigenlijk weer begonnen was. De post-corona parties. Maar verder de sfeer was goed, maar het was, je kon soms bijna niet dansen van hoeveel mensen er waren. Dus het was een beetje leunen op de mensen naast je. Dat was, een ander puntje van de party. Ja, het was verder heel leuk, alleen het was wel echt kut weer, als ik het zo mag zeggen. De sfeer, de mensen gewoon. Gewoon iedereen lekker zingen, iedereen vrolijk. Heel leuk. Maar nu lekker in een taxi naar huis. Dat was hier aan de rand van Leiden. Maar ook in de rest van de stad was er genoeg te doen. Kijk maar mee. Het is 4 oktober, de laatste dag van het Leids Ontzet. We staan hier op de kermis waar het super druk is en prachtig weer. En wij gaan vragen wat de mensen eigenlijk van de kermis vinden. Vinden jullie het spannend? Ja, ik ben er net al in geweest. Hoe was dat? Echt leuk. Wat heb jij gewonnen? Een knuffeltje. En hoe heb je die gewonnen? Met melkflessen gooien. Had je ze allemaal raak? Nee. Ik had er 1, moet ik nog omgooien. En jij? Ik had er 1 gewonnen met een melkfles gooien en met darten. En zitten uw kinderen nu in de bank? Die zitten nu in de Miami. Ja, die hebben het onwijs naar hun zin. Die vinden het superleuk. En net naar de Garenmarkt geweest voor het straattheater met leuke acrobatische acts. Superleuk. Heb je als 3 oktobervereniging wel tijd om naar de kermis te gaan? Ja, blijkbaar. Ja, ik zit in de PR-commissie, dus wij hebben het werk vooral van tevoren. En nu even tijd om zelf een rondje te lopen, ja. Mogen jullie ook overal gratis in? Nee, helaas. Ik zal in de draaimolen, heet dat volgens mij. Spannend? Nee. Ik ben er wel eens vaker in geweest. Is dat ook jouw lievelingsattractie? Ja. Hij is heerlijk ontspannend, hij gaat lekker rustig. Er was een ongeluk gebeurd voor mij bij de Lammenschans. En dat wel heb ik gezien, ja. En nu hangen er Oostenrijkse gondeltjes in. Hoe vindt u dat? Nou, helemaal super, als ze maar veilig zijn. Ja. Gaat u erin? Nee, ik zelf niet. Nee, maar mijn kinderen en het gezin wel. Ja. Ja. U heeft hoogtevrees? Ja, zeker. Ja. Ja. Vind jij het spannend? Nee. Wel leuk? Ja. 3 oktober, hè? Altijd goed. En wat doet u dan het liefst op de kermis? Rondkijken, want mij krijg je nergens in. Dus dan ben ik al wel hartstikke misselijk. Ja, dames en heren!
Een week later vindt de Leiden Marathon plaats met een prachtig Leids succes. Geboren getogen. Ja, heerlijk. Ik heb er geen woorden voor. Heerlijk weer. Organisatie top. Alles zat mee vandaag. Ik had een geweldige haas. Sarah, dankjewel Dick. En ja, redelijk constant kunnen lopen. Ruim 7 minuten van mijn PR afgelopen. Ja, ik heb nooit echt vertrouwen in mezelf. Maar mijn trainer die mee fietste, Bram, die zei ook van je kan veel harder. Ja, op een gegeven moment lag ik ver voor. Toen heb ik eigenlijk alleen maar op plaats gelopen en genieten van Lage Rijndijk opkomen. En ja, geweldig. Oh, ik ga zo lekker bier drinken. Oh. En je hebt al langer moeten wachten, 2,5 jaar in Leiden marathon lopen. Hoe was dat? Ja, je bent elke keer aan het uitstellen. Elke voorbereiding van 2-3 maanden. En dan uiteindelijk moet je weer het horen krijgen dat het niet doorgaat. En dat is heel vervelend. Maar ik had met mijn trainingsmaatje Sarah Lachty, die ook in Tokio liep op de 10.000. Daar heb ik gewoon een hele goede trainingsmaat. En zij, haar wedstrijden gingen wel door, waardoor ik ook wel gemotiveerd bleef om dat te zien en mee te maken van dichtbij. Ja, het is gewoon een mooi podium waar zij op loopt en daar kan ik mooi aan vastsluiten eigenlijk met de trainingen. En ik ben in april van trainingsgroep veranderd weer naar Bram Wassenaar. Dat zou ik hebben, trainer. Eetjes jongen, 2:33. Ja, knap. 8 minuten van zijn PR af, hè? Ja. Hey! We geven laten niet langer wachten. 2:33:07 officieel. Marco Stolmark! Na 30 jaar een opvolger in Leiden. Hoe mooi kan het zijn? Ongelooflijk. Onze eigen Michael Stolwijk. En ja, de aanleiding is natuurlijk vervelend, want we hebben moeten bezuinigen en konden dus geen buitenlandse lopers aantrekken. Maar ja, dat biedt wel kansen aan regionale en lokale toppers. En Michael hoorde dat. Michael is een geboren Leidenaar. En er is nog nooit een geboren Leidenaar geweest die hem gewonnen heeft, behalve Huub Pracht. Maar die woonde hier, maar is niet geboren hier. En Michael dacht van, nou, dit is mijn kans. Dus hij is gaan trainen als een gek. Daar wist ik van. Hij heeft ons ingelicht. Wij hebben verder niets gedaan. Want ja, we hebben helemaal niet geregisseerd of zoiets. En hij heeft zelf een strategie uitgestippeld. En die gozer wint. Met een Leidse vlag om zich heen. Ja, is toch schitterend. Na 30 jaar een echte Leidenaar. Als winnaar van de hele afstand. Is toch leuk. Een Leidse winnaar bij de Leidse Marathon. In de Hortus Botanicus houdt een plant met een giegelnaam de gemoederen in oktober druk bezig. We zijn er speciaal voor gekomen. Ja. Goeie naam ook, hè? Perfect, nou. Daarvoor komt u ook. Duh. Ik ben hier niet zo goed. Wat is dat toch, hè? Dat al die mensen een selfie willen met de penisplant. Dat is de grootste penis die je ooit hebt gezien. Even kijken. Het is een hele gebeurtenis. Dat is het zeker, want dit exemplaar bloeit maar heel weinig. En daarom heerst er ook bij de mensen van de Hortus grote opwinding. Het zijn twee dingen. Ten eerste is die bloem natuurlijk hartstikke leuk. Als die in mijn eigen kas zou staan thuis, zou het leuk zijn. Maar het allerleukste vind ik nog dat die zo ontzettend veel mensen trekt. Dus mensen die vaak helemaal niet zoveel met planten hebben, die toch even dit willen zien. Omdat het zo zeldzaam is om in bloei te zien. De naam, ja, die fascineert wel. Ja, zeker. Ja, ik had vanmorgen ook even gebeld of hij al bloeide. En toen zei ik ook alleen maar van, bloeit de speciale plant al? De speciale plant? Ja, ik zei niet penisplant aan de telefoon. Ja, nu wel. Ja, ja. Had u hem eerder gezien? Nou, gisteren op tv. En 30 jaar geleden, 25 jaar geleden ook. En toen dacht ik, ga toch even kijken. En nu hadden we zoiets van, we hebben de leeftijd, maar nu mogen we kijken. Snap je wat ik bedoel? Fijne dag. Tot grote opluchting van alle Leidse kinderen komt Sinterklaas in november gewoon aan in Leiden. Zometeen zien we natuurlijk eerst hoe de boot aankomt bij de beestenmarkt. Want daar hopen we dat de brug open gaat. Dat is altijd weer spannend in Leiden. Gaat die brug open? Kan de stoomboot Pakjesboot 071 eronder doorvaren? Zodat Sinterklaas aan land kan gaan en op zijn paardje oh zo snel kan stappen en in een optocht door de stad hier aan gaat komen op de Garenmarkt. Het was een beetje stormig en het stuur was natuurlijk, hadden ze allemaal onbemand gelaten, maar
We zijn er, Magic Piet heeft van ons gisteren hier naartoe getoverd. Dat zagen ze op het Sinterklaasnieuws. Dus we zijn er! Het is gelukt. En wat een feest. Kijk eens om je heen. Dit is toch fantastisch, hè? Ja, hier doe je het voor. Had u het verwacht dat er zoveel kinderen zouden staan? Nou ja, na vorig jaar natuurlijk eigenlijk wel. We hebben een jaar over moeten slaan en dit is zo'n prachtig feest voor de kinderen. Dat, ja... Ik denk dat ik het wel verwacht had dat het zo druk zou zijn, maar zoveel? Sinterklaas is echt een feest voor jong en oud, dat kun je wel zien. Iedereen geniet ervan op zijn eigen of haar eigen manier. Happy Sinterklaas! Hoi! Ja, we zijn bijna op het Garenmarktplein en daar wordt de Sint groots onthaald. Hey Sinterklaas, kom naar een feestje en zwaai maar met ons mee. Hey. Kom met ons dansen, wij hebben speculaas. Hey Sinterklaas, hey Sinterklaas, kom naar een feestje en zwaai maar met ons mee. Hey Sinterklaas, hey Sinterklaas, kom met ons dansen, wij hebben speculaas. We're watching you too. In december is er nog protest van studenten door slimme camera's die de universiteit heeft opgehangen. Het verschil is dat deze camera's dus eigenlijk veel meer waarnemen dan alleen gewoon beelden die door een beveiliger worden gekeken. Die data kan worden opgeslagen, daarmee kan aan de haal worden gegaan door hackers, omdat het netwerk heel erg slecht beveiligd is. En dat is een heel groot probleem. Daarnaast is het bedrijf deels gevestigd in China, wat het ook niet veiliger maakt gezien gegevens. En de studenten staan niet alleen in hun kritiek, want ook een flink aantal universitair docenten maakt zich zorgen. Het is niet noodzakelijkerwijs een privacy schending, maar het punt is dat de potentie wel in het systeem besloten zit. Dus die camera's kunnen veel meer, met name ook een grote analytisch vermogen. Ze kunnen gegevens van de personen die voorbij komen, zelfs als de persoon niet duidelijk in beeld is, alsnog bepaalde gegevens analyseren, zoals lengte, zoals welke kant je oploopt, of je man of vrouw bent en dergelijke. En daar spreek je toch volgens mij al over privacy schending. Volgens de Universiteit Leiden is er niet goed gecommuniceerd over de komst van de camera's, maar is er verder niet zoveel aan de hand. Ik kan me heel goed voorstellen dat er zorgen zijn. Daar hadden we zelf ook alert op moeten zijn. We hadden eerder moeten communiceren, dus dat zeg ik ook. En dat dat niet goed is gegaan. Het is wel zo dat wij een duidelijke overeenkomst hebben gesloten met de fabrikant van deze camera's. Niemand kan zomaar bij die privacy-instellingen. Dus inmiddels is er wel het een en ander gebeurd. Er is nooit een lek geweest. Er hebben nooit beelden rondgecirculeerd. Er zijn nooit mensen in beeld geweest. Dus dat blijf ik wel zeggen. De Universiteit Leiden is natuurlijk een semi-publiek instituut. En ik denk ook dat het feit dat nu hier deze camera's nu hier geïnstalleerd zijn en dat wij dat debat nu aanswengelen ook belangrijk is, omdat het een maatschappelijk debat is. Het is een veel breder debat dan alleen de universiteit. Het is een vraag wat wij als maatschappij willen met de technologie die mogelijk is. En of we datgene wat mogelijk is ook zouden moeten willen invoeren. Aan het einde van het jaar is het weer bijna als hoe we het jaar begonnen. De redactie hier achter me die is bijna leeg en het dagelijkse nieuws, waar ik u het afgelopen uur iets van heb kunnen laten zien, wordt weer bijna volledig vanuit huis gemaakt. Toch mag ik u namens al die mensen, zowel voor als achter de camera, een prachtig, vreugdevol en vooral heel gezond 2022 toewensen. Tot in het nieuwe jaar.